Hey, welkom allemaal. Vandaag gaan we op een bijzondere reis. We gaan ontdekken hoe je van gewoon kijken naar de wereld kunt overstappen op meten. En geloof me, dat is een krachtige stap. Klaar voor? Laten we beginnen. Dus, de grote vraag die we ons vandaag stellen is: hoe beschrijft wiskunde nou eigenlijk de wereld om ons heen? En dan denk je misschien meteen aan ingewikkelde formules en zo, maar nee, het begint eigenlijk veel simpeler. Het begint gewoon met goed kijken. Kijk maar eens naar dit plaatje. Of je nou naar die olieplatforms op zee staart of gewoon naar een huis in aanbouw in je eigen buurt, die wiskundige principes, die zijn echt overal. Het is geen geheim, je moet alleen even leren hoe je ernaar moet kijken. Oké, we beginnen bij het begin, de basis. Hoeken en vormen. Zie het als de letters van het alfabet. Voordat we hele zinnen en verhalen kunnen maken, moeten we wel eerst die letters kennen. Logisch, toch? Nou, en de allerbelangrijkste letter in dat alfabet, dat is de hoek. Super simpel eigenlijk. Het is gewoon de ruimte tussen twee lijnen die elkaar snijden. En die meten we in graden. Weet je wel, een rechte lijn is 180 graden. En als je helemaal rond gaat, een heel rondje, dan zit je op 360 graden. Dat is de basis. En kijk, hier wordt het interessant. Dit is zo'n simpele, maar o zo belangrijke regel. Als twee lijnen elkaar kruisen, dan zijn die hoeken die recht tegenover elkaar liggen, we noemen dat overstaande hoeken, altijd, maar dan ook echt altijd precies even groot. Het is één van die rotsvaste regels waar we straks alles op gaan bouwen. En dit idee, dit brengt ons perfect bij de kern van de Prackins-methode. Die methode draait helemaal om praktisch inzicht. En de filosofie is simpel. Eerst leer je het alfabet, dan schrijf je woorden en dan, pas dan, vertel je een verhaal. Snap je? Wiskunde is dus geen hocus pocus. Het is gewoon een taal. En die taal leer je stap voor stap. Goed, we kennen de letters. Tijd om woorden te gaan vormen. We gaan een stapje verder. Niet alleen maar kijken naar vormen, nee, we gaan ze met elkaar vergelijken. Kijken hoe ze veranderen, hoe ze zich tot elkaar verhouden. Stel je dit even voor. Je staat op de markt en je ziet twee mango's. Eentje is lekker groot, de ander wat kleiner. Maar, hebben ze wel dezelfde vorm? Hoe weet je dat zeker? Nou, die vraag, dat is precies waar het nu om draait. In de wiskunde hebben we daar een mooi woord voor. Gelijkvormigheid. Twee figuren zijn gelijkvormig als ze precies dezelfde vorm hebben. Er zijn dan twee regels die altijd gelden. 1. De hoeken die bij elkaar horen zijn precies even groot. En 2. De verhouding tussen de zijkanten is overal hetzelfde. De ene is dus eigenlijk gewoon een uitvergrote of een verkleinde versie van de ander. That's it. En hoe check je dat nou makkelijk? De Prackins-methode geeft je een superhandig stappenplan. Stap 1. Check de hoeken. Even groot? Check. Stap 2. Zet de lengtes van de zijkanten in een tabelletje. En stap 3. Kijken of de verhouding overal klopt. Is de ene figuur overal zeg maar 2 keer zo groot als de ander? Ja? Perfect. Dan zijn ze gelijkvormig. Super praktisch, toch? En dit leidt weer tot zo'n kernidee van Prackins. Kijk eerst naar de relatie, dan pas naar de berekening. Waarom is dit zo belangrijk? Omdat het erom gaat dat je eerst snapt wat er aan de hand is met die vormen, voordat je als een gek getallen gaat invullen. Eerst begrijpen, dan pas rekenen. Oké, hou je vast, want we gaan nu iets heel gaafs doen. We pakken al die ideeën over vormen en relaties en we passen ze toe op iets totaal anders, op grafieken. Een heel nieuw speelveld, maar wel met dezelfde spelregels. Denk eens aan het ritme van je eigen hartslag. Boem, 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 boem. Of aan de maan, die elke maand dezelfde cyclus doorloopt. Of eb en vloed, elke dag weer. Al die dingen hebben een vast patroon, een ritme. En wat is nou een perfecte manier om zo'n ritme te laten zien? Juist, een grafiek. En zo'n grafiek, eentje die zichzelf constant herhaalt in een vast ritme, die noemen we een periodieke grafiek. En dat stukje dat zich steeds herhaalt, dat is de periode. Simpel. Het is voorspelbaar, het is ritmisch, net als een goed liedje. Kijk hier eens goed. Links zie je een grafiek, de basisvorm. En rechts, zie je hem? Het is precies dezelfde golf, maar hij is gewoon een stukje omhoog getild. We noemen dat verticaal verschuiven. En het mooie is, het enige wat je hoeft te doen is een getalletje optellen bij de formule en hup, de hele grafiek schuift omhoog. De vorm verandert niet, alleen de plek. En hier komt het. Dit is het moment dat alles samenkomt. Diezelfde logica die we net gebruikten voor het vergroten van driehoeken.
het verschuiven, het uitrekken, die werkt dus ook voor deze grafieken, voor deze golven van data. Het is precies hetzelfde principe, maar dan op een heel ander plaatje toegepast. Briljant, toch? En dat brengt ons weer bij een mooie reflectie van Prak-Hinz. Een goede formule is als een goed verhaal. Het heeft een voorspelbaar ritme. En dat is hem nou juist. Als je dat ritme eenmaal doorhebt, dan snap je de hele formule. Dan lees je het verhaal. Oké, we zijn er bijna. Tijd voor de grote finale. We gaan nu alles wat we geleerd hebben, hoeken, verhoudingen, relaties, samenbrengen in de ultieme gereedschapskist. En die heet goniometrie, oftewel de kunst van het meten met driehoeken. En dan nu een hele praktische vraag. Stel je voor je staat daar beneden, hoe meet je dan in hemelsnaam de hoogte van de Julianabrug? Je hebt geen meetlint van 50 meter, toch? Nou, het antwoord zit hem niet in een meetlint. Het zit hem in de slimme relatie tussen hoeken en zijkanten van een driehoek. In die gereedschapskist, de goniometrie, zitten 3 stuks basisgereedschap. We hebben de tangens die de overstaande en de aanliggende zijde met elkaar verbindt. Dan hebben we de sinus die de overstaande en de schuine zijde aan elkaar koppelt. En tot slot de cosinus voor de aanliggende en de schuine zijde. Voor elke klus het juiste gereedschap. Maar hoe onthoud je dat in vredesnaam? Nou, daar is een superhandig, bijna magisch ezelsbruggetje voor. SOS CAS TOA. Klinkt als een geheime code, hè? Maar het is briljant. SOS, sinus is overstaand gedeeld door schuin. CAS, cosinus is aanliggend gedeeld door schuin. En TOA, tangens is overstaand gedeeld door aanliggend. Zo simpel kan het zijn. Oké, laten we het eens in de praktijk brengen. Kijk naar dit voorbeeld van die kerktoren. Het is precies zoals meneer Sicilia het altijd uitlegt. Je moet kijken naar wat je weet. In dit geval weet je hoe ver je van de toren afstaat en je weet onder welke hoek je omhoog kijkt. Dat is alles wat je nodig hebt. Je pakt het juiste gereedschap, TOA in dit geval, en bam, je berekent precies wat je niet weet, de hoogte. En dat, lieve mensen, brengt ons bij de allerlaatste, maar misschien wel de belangrijkste gedachte van Prak-Hinz. Eerst begrijpen, dan toepassen. Dat is de kern. Het gaat erom dat je de relatie snapt. Als je die snapt, kun je dingen meten die onmeetbaar lijken. Dan heb je geen gigantisch meetlint nodig, want dan spreek je de taal van de driehoeken. Dus we zijn de hele reis doorgegaan van simpelweg kijken naar het echt begrijpen van de taal van vormen en relaties. De vraag is dus niet langer, wat is wiskunde? Nee, de vraag is nu voor jou, nu je de taal een beetje kent, wat ga jij meten?